Welkom WEEGSCHAAL. Het is de week van 28 maart tot en met 3 april. Het is een week van geheim come out over een vriend of een kennis. Nou, some soort van informatie. Ik zie dat jullie gaat achterkomen dat is zoiets als luisteren naar je intuïtie over een vriend. Of een kennis dat is een vis. Luister naar je eigen intuïtie. Iets klopt daar niet bij deze persoon. Luister naar je intuïtie. Alrighty, als we kijken in deze week, daar is de energie van justice come in. De energie van de rector recognize dat de tweeling have heleboel geld genomen en gebruik als stenbogen bedrijf informatie om heleboel geld te krijgen. Mensen nou komen achter wat een waterman WEEGSCHAAL of Crave heeft gedaan. En een heleboel data en informatie komt uit. Mensen nou is van op de hoogte wat de leier en de boodschappenman heeft gedaan. Een boodschappenman nou recognize wat een leier heeft gedaan. Some sort of problematic situatie voor jullie WEEGSCHAAL en je relatie, je partner, dat komt ook op. Dan we zien heleboel communicatie nou come out en mensen nou recognize heleboel dingen over een familie. Emotional situatie, de 7 van bochel, heleboel emotional situatie komt op en voor jullie WEEGSCHAAL, dat is in een relatie met een Scorpion. Een Scorpion, Venus in Scorpion, omdat mensen recognize dat jullie WEEGSCHAAL hebben Scorpion verbruiken om en een Scorpion nou recognize. Dus ik zie heel veel mensen, een Scorpion krijgt een nieuwe start, omdat heel veel mensen is nou van op de hoogte en krijgen achter te komen om te weten wat mens heeft tegen een Scorpion gedaan en dat jullie WEEGSCHAAL hadden samen daaraan gewerkt. Dus, nummer 7 is de frequentie en energie voor jullie in deze week. Dus een heleboel van jullie gaat even recognize en voel zoiets als if er is iets met een vis. Maar het is zoiets als deze persoon, some sort of a geheim, around a visvrouw. Ik ken een vrouw, omdat het ook een prinses. Luister naar je intuïtie, omdat daar is meer aan de hand, oké? Nou, er is een situatie met de energie van de rector. De energie van de rector heeft mee te maken met een Leo en een ram. En mensen nou recognize hoeveel geld een Leo en een ram heeft verdiend vanaf de rok van een steenbokpersoon. Dus het is nou dat de maag is nou in problemen gekomen en de maag gaat nou recognize dat ze was gebruiken om geld te verdienen voor een ram en een leeuw door zoiets als ze is een steenbok. En nou, deze maag nou recognize wat deze mensen hebben tegen een steenbokpersoon gedaan en gebruikt ze om heleboel geld te verdienen. Dus je ziet de energie van de beoordeling is aan een ram en een leeuw. Beoordeling aan een ram en een leeuw. Want nou een stier nou recognize dat een bedrijf is niet voor een ram en een stier, maar het is voor het bedrijf is niet voor een ram en een leeuw, maar het is voor een steenbok. En een maag gaat even aan een stier vertellen dat de mensen gebruiken ze om geld te verdienen over de rug van een steenbok. En een maag nou gaat een situatie even in balans kan brengen, omdat de stier en een maag nou recognize dat een ram en een leeuwman had de waarheid niet gesproken en had zich verbruikt om geld te verdienen over iemands andere ideeën en project, oké? Mensen nou recognize dat sommige van jullie ram had some sort of a affair met een buitenlander man. En mensen nou recognize dat jullie WEEGSCHAAL het samen met een buitenlander man een affair en het komt even boven water.
Mensen nou krijgen een idee wat is gebeurd en dat jullie weeskal have samengewerkt met een buitenlandse man en verdient heel veel geld. Is so it says mensen recognize that deze buitenlandse man zit zoiets als deze man is, you have some sort of an affair met deze man en het komt best wel uit. Mensen nou is nou van op de hoogte dat een tweelingvrouw gebruikt die bedrijfsgegevens van een Steenbok person. Some sort of a problematic situatie is nou boven water gekomen. Mensen recognize dat een bedrijfinformatie dat een tweelingvrouw heeft en zegt dat het was de zaak. Mensen nou recognize it is voor een Steenbok person. Dus is zo het says jullie weeskal zit iets een onderzoek uit te zoeken en they recognize that there was some sort of a fraud of false spelen met iemand ondernemers en mensen gaan nou recognize dat een tweelingvrouw had iemand anders bedrijfinformatie verbruiken en maar ga jullie weeskal nou helpen en vertel ja, het is waar, ik was degene dat geef die tweelingvrouw de documentatie, omdat de tweelingvrouw zegt dat het was zijn zaak. En nou, te bekijken bij de Kamer voor Koophandels, mensen recognize, it is de zaak of a Steenbok person. En mensen hebben zo geprofiteerd van deze persoon en hij of zij bedrijven. En een maakperson nou gaat het best wel goed recht zetten, omdat de maakperson is nou gepakt. Met een situatie en recognize, een situatie is toe ver gegaan. Want een maakperson moet nou een heleboel geld even gaan terugbetalen voor de access van documentatie en informatie en geef het aan de tweelingperson in een ander land. En daar zo draai een tweelingperson op de bedrijfsgegevens van een Steenbok in Nederlands. En mensen nou recognize dat de maag was daarachter. Some sort of a new offer dat jullie weeskal wil. Jullie weeskal wil samen een situatie even genezen tussen u en een Steenbok, maar het gaat niet gebeuren. Het is zo, het is deze persoon recognize dat jullie had ze tegengewerkt en deze persoon heeft afstand genomen. Dus daar is some soort, ik ken een zus of zo, of een goede vriend of vriendin. Deze persoon wil geen meer, it's so as deze persoon recognize dat, weet je, ze probeert een goede relatie op te bouwen, maar het is zo als jij had een andere gedachtegang. Oké, en deze persoon is zoiets als, ik ben goed, ik ben bezig met mijn eigen dingen. Hier heb ik geen zin in, het is goed. Ik heb het geprobeerd, het is niet gelukt. Ik wil hier niet meer aan werken. Oké, dus het is een vriendinnetje. Deze persoon is bezig met zijn eigen dingen. Oké, deze persoon recognize that, hey, you can openstaan voor mensen, maar mensen zijn wat ze is. Heleboel data en informatie komt uit over een family. Mensen nou recognize wat een crave heeft gedaan tegen een family. Mensen nou krijgen omdat een scorpion en een maag komt achter dat een tweelingvrouw en een crave creëert heleboel chaos voor een family. Een scorpion nou geeft heel veel data en informatie op over een weeskal en wat precies is gebeurd. En mensen nou recognize dat een oneerlijk spelletje was gecreëerd. En ik zie dat een scorpion laten zien dat een weeskal en een vis was niet goed bezig. Dus heel veel van jullie dat is in een relatie met een scorpion. Deze scorpion gaat recognize dat de relatie is niet gebaseerd
op liefde, maar op materialistic stability. So it says a Scorpion now recognize dat jullie weegschaal is gewoon gefocust op materialistic stability. En daar is waar deze person gaat besluiten om gewoon weg te lopen from vacants that deze person recognize. It is what it is. En je kan mensen niet veranderen. Dus heleboel informatie komt uit over a Scorpion en zijn family. Ik zie heleboel liefde wordt getoond aan een Scorpion, omdat de Scorpion laat zien dat een crave was niet goed bezig. En mensen is nou van op de hoogte waar heel veel geld is gebleven. Mensen komen achter dat de crave gebruikt data en informatie en een heleboel geld aan verdienen aan de volste benodigdheid. Daar mensen nou recognize dat een ram man heeft samengewerkt met de crave en hebben een heleboel geld genomen. En hier, ik zie dat mensen in authority nou komen binnen om deze situatie te balanceren. En de geld gaat terug naar de juiste persoon. Nou, hier is een situatie waar jullie weegschaal moeten heel veel geld even gaan terugbetalen. Jullie weegschaal, crave even mensen gaat recognize de communicatie tussen jullie weegschaal en de crave en hoeveel geld en jullie verdient en documentatie en de connection tussen jullie boodschap, weegschaal en de crave komt even boven water. Jullie weegschaal gaat even nou recognize dat de crave was niet eerlijk en was niet goed bezig. Mensen krijgen om te weten wat precies een crave heeft gedaan. Dus in de weken jullie komen achter en recognize wat precies is gebeurd. Some sort of a new start komt op omdat mensen is nou achtergekomen en hebben meer informatie over some sort of oneerlijk spelletje dat was creëerd. Dames en heren, ik wens jullie een fijne week. Luister naar je eigen intuition. Omdat daar is meer aan de hand met een vriend of een vriendin, met een Scorpion, met een vismensen. Daar is meer aan de hand of daar is iets aan de hand dat heeft mee te maken met je geliefde. Luister naar je eigen intuïtie. Namaste, tot volgende keer.